Kevin! Het mooiste is dat hij zegt zo, are you ready? Hij heeft mij ook graag alweer. Ja. Ben mijn hand met in de opbouw. Ben je al aan het filmen worden? Ja. Ja. Ik weet niet wanneer ik moet beginnen met filmen. Ik kan het niet goed zien. Wanneer we klaarmaken voor de jump. Hier komt hij aan. Komt eraan. Hij zegt, I know, are you ready? En dan 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja, hier ga je of mee. Jammer, bij 3B. 1, 2. Nou, kom er even af mee, hè. Oh, je krut. Kijk dan. Sjefke. Kjell zou er niet beneden af en zeggen, je moet je proberen.